Dag deelnemers aan de Coworking Conferentie Europa. Mijn naam is Toon van Acht. Ik ben een Belgische internetondernemer en ik heb eigenlijk een bedrijfje met kantoor, dat heet Casus, waar een vijftiental mensen werken in België en Nederland. En ik kom eigenlijk naar de Coworking Space om op mijn nieuwe project toe te leggen, dat is data.be. Een search engine voor Belgische bedrijfsgegevens, waarbij je alles kan terugvinden van wie er verantwoordelijk is om voor een bedrijf contracten aan te gaan, maar ook contactgegevens, balansen, jaarrekeningen, dat soort dingen meer. Ik heb een aparte band met dit gebouw, want ik was zelf student aan de VUB, toen de Vrije Universiteit Brussel, toen dit gebouw eigenlijk voor de sloop bedoeld was, of toch plannen waren om het af te breken. En ik heb dus een kleine bijdrage geleverd in die studententijd om er mee voor te vechten om hier een incubatiecentrum voor te maken. En het is voor mij ook heel leuk om hier dan zoveel jaren later zelf mijn eigen dingen te kunnen ontwikkelen. Wat ik zelf heel fijn vind aan de coworking is dat je hier een kruisbestuiving hebt tussen wat je zelf kan en wat andere mensen en coworkers eigenlijk beter kunnen. En ja, telkens als ik hier kom, leer ik wel wat bij de koffie of de lunch. Je hebt hier grafische ontwerpers, designers, mensen die goed zijn in mobile apps, goede content schrijvers in alle talen die je maar wilt. Dus wat dat betreft werkt het heel, op een heel organische manier. Je hoeft geen offertes aan te vragen, je hoeft geen meetings te maken, je gaat gewoon samen zitten. Hoe kan je elkaar helpen? En zo ontstaat er ook een soort van informele ruilhandel van hey, kan jij dit tekstje even voor mij vertalen? Kan jij dat even voor mij doen? En op die manier help je elkaar eigenlijk verder in de echte coworking spirit. Ik werk het meest eigenlijk in deze ruimte. Het is een heel internationaal publiek ook. Mijn buurman Gilbert die net doorloopt uit Schotland. Jennifer die een application heeft gemaakt. Waarbij ik de stem heb ingesproken op een mobile app voor kinderen. En zo zie je dus dat er eigenlijk de hele tijd hier dingen ontstaan die voor iedereen leuk zijn en die ook zakelijk toch wel van alles bij te brengen. Meer ontspannen. Op het moment is er een playground tot en met de siesta room. Hallo. We zijn video's aan het maken, maar ga gerust door. En dus in deze kamer wordt er ook samengezeten, ideeën uitgewisseld. Zoals gezegd, coworking voor mij is een manier van werken waarbij je heel flexibel voor een lage kost heel veel dingen gedaan kan krijgen. Dus ik zou zeggen, coworking conference, bedankt en veel succes.